Dag. Ja, joh. Met een ronde lopen. Ja. Rechts en dan komen we bij de visserzoet. Nee, hier moet ze doorlopen. Ja, het is goed. Ik heb er weer de kampioenen nog gedaan. De kampioenen. Ja, zit er meer beneden. Dat ding is beneden. Oh, moet schoon worden. Ja. Hessen die... Oh, het is een... Wacht, we kunnen ook... dit is beter, hè Frank? Ja, best. Ja. Hoppa. Oh. Declareren wie alleen. Goedemorgen. Bieten ze? Ja, weet ik wel. Oh, hier. Leuk. Zo, wat een praatje. Ja. Goed je er tussenuit of kom ik je eens wat vertellen? Nee, even naar de kantine. Oh, ik wil een gehaktballetje eten. Ja? Oh, man. Zijt jij dat nou net van de vis biedt, nee? Nee, dat weet niet. Oh, wat beter wel? Wat zei je net? Iets beet wel, maar de vis niet. Oh, dat staat er ook wel. Oh, en wat? Ja, bepaald met de beste. Hé, maar dus goed doet dat al wel, hè? De temperatuur is goed. Dat eigenlijk tot een half uur geleden is geregend. Hè? Ja, toen zoeten we nog binnen aan de koffie. Ah, zo. Ja. Maar een beetje visser, die mag zich toch niet Nee, sappelen voor een beetje maar regen, ja. hè? Het is fijner als het druk is. Hè? Ziet je een vaste Nee. klant? We Hey? zien vandaag voor de eerste keer. Hè? Serieus? Voor de eerste keer. De walvisser in de Maas. En de Maas is tamelijk hoog. Ja. Dus dat is niet zo veilig. Oké. En toen dacht je van, Ja, dan komen we rijvissen. hoe is je dat het hier al geopend wordt? Ik ben hier al eens komen kijken. En je woont hier wel in de In controle? Eesde. Oh, nee, is het. Oh, toch nog wel even een stukje gereden. 20 minuten, wat Jo. zei. Is dat ook je eigen geheime recept? Nee. Dit donkerspul, dat kuip ze zo in een tuut. Dat kuip ze per kilo en dat is goed maïs. En giet de mais giet dan aan de hoek? Je kunt ze aan de hoog doen, maar je kunt ze ook met voren. Ik heb daar zo'n kurfje aan. En dat doe ze vol met dat voor. En onder hangen de hoog en dat is een maatjes aan. Of maïs of... Mogen we dat kurfje zien? Zeker. Of ja? Ja, nee, ik wil ook het proces niet. Een kurfje. Ja, ik weet niet beter dan dat er aan het einde van de lien een hoek zit en... Dan kunt ze met voren, hè. Kijk. Och. Dat heb ik nog nooit En gezien. hij zitten dus de maatjes en de maïs aan. Even laten zien. Wacht, ja, even stilhouden. Zo. Dus hier giet het grij in en Ja. dat gaat dan langzaam verspreidt Ja. zich dat door het water, komt Ja, de vis op dan af en komt dan de denk ik van, vaart. hé, Ja, dat ik nog het. er ligt nog het. Had het op voor hem. Vandaag nog niks te pakken gehad. Nee. De man daarachter heeft er wel 3 gevangen. Wie kent dat? Ja. Vraag het eens. En welke man is dat? De eerste van die 2. Die met dat kerkje? Ja. Oké. Dan zullen we eens even... Ik vul zo langzaam het water door de zak heen gewoon. Weet dat nog meer, dat gevuld ik ook, Frank? Nog niet. Nee? Oh. Heb je hier ook zo'n kurfje eraan hangen? Nee, Nee? dat niet. Ik hou het, de zak heb ik er wel eraan hangen. Maar op een gegeven moment verwacht ik met goede maaien vissen. Dat wist ik ook net. Met roeie maaien? Goede maaien. Ja. Ik wist geen eens dat er roeie maaien bestonden. Nou, die zijn gekleurd met kleurstof. En die kreeg je, ja, bij Duits. Dus dan kreeg je dat wel nog. Maar hier niet, ja goed, verwisselen het ook niet. Toen zag ik me van binnen zitten. Als ze met goede maaien zitten, maar dan kent ze op zo'n meter. Ik zei, oh, ja, dan ben ik toch wel met gestopt. Hè. Maar, Ik had dat, die roeimaaien, hou ik tussen het voren gemengeld, vriend Ja. dat kurfje erop.
Snap je? Ja, ik snap het. Dus Maar, ik mag dat niet meer gebruiken. Dus, maar waarom zou ze met rode maaien vissen? Is een vis kleurenblind of niet? nou nee, kijk, als je eigenlijk muggenlarven hebt, Ja. die zijn ook goed. Die zitten ook in die struimpjes water en die allemaal. En dan, ja, dan hebben we een hoop visjes van en alles. Dus die roeimaaien zijn eigenlijk toch wel verslavend eigenlijk voor Dat het is vis. eigenlijk een muggenlarf undercover, zoiets. Ja, Ja. zo gaat, ja. Maar is dat niet zielig voor die maaien, dat ze kunstmatig gekleurd werden? Dat maken ze elkaar niet. Nou ja, ik kan me voorstellen dat er mensen die zien die zeggen van maaien hebben ook gevul. Nog, ja, ik heb ze nog nooit zo gekeken. Oké. Ja, nee, dat kan. We gaan even. Je hebt ook nog niks gevangen vandaag. Nee hoor, nee. Maar dus de echte proefje, die zit door. Nee, daar zit een even nog, ja. Nou, dan ben ik eens Niet benieuwd. ook het materiaal. Als de... Oh! Zou je dan toch het materiaal zien? Maar ik kan me inderdaad wel iets voorstellen bij het verhaal van Maurice binnen. Dat ze het, hè? Als je zit met een gehaktballetje en zo die kieks over het water roet. Een paar rode maaien. Ja, niks voor dik Frank. Ideaal. Op 10,5 dag. Gang vissen, jong. Ten hengel is het toch al? Hier zit een engel. Gewoon topsport. Ja, topsport. Goedemorgen meneer. Dag heren, Ik heb van L1. Ja. Meneer Bas. Dan voel ik me zo oud. Nee, Als ja. een meneer tegen me. En met wie heb ik het genoemd? Harry Meijers. Harry. Harry, praten we Limburgs of niet? Nee, Limburgs. Ja. Harry, ik heb begrepen dat Stig tot nu toe de koploper is. Ja, klopt. Daar is er al 3 uit Ik heb gehengeld. er 6 gevangen voor de koffie. En toen zijn we koffie gaan drinken en nu heb ik geen beet meer gezien. Oh, dus hij is beter geen koffie kunnen gaan drinken. Ja, eigenlijk niet, nee. De eerste is op dat voor afgekomen, die is blijven azen. Ik heb er een paar gevangen. En toen is dat voor niet meer gekomen. En ja, dan vertrekt hij first, dan gaat hij anders zoeken. Maar 6 keer, zou er ook een paar keer dezelfde vis bij? Nee. Nee? De vissen die wat gehokt zijn, die moeten een aantal dagen weer, want dat prikt toch. Dat is toch een beschadiging Ja. van de lip. En dat duurt toch wel een dag of 2, 3 voordat die weer azen. Niet alle vis. Roofvis bijvoorbeeld, die kunt ze 2 keer achtereen nog vangen. Die blijven jagen. Oké. Maar deze brasems, weer op vissen dan voornamelijk, die hebben toch een zachtere lip. Is een soort van tand door de lip gevuld. Ja. En dan blijft hij bij Den Hoek weg. Ja. Ah, Ja. Dan denken ze, oh, dat is gevaar. dat is gevaar. Ja. Dat heb pijn. Maar hey, wat is er nou zo leuk aan vissen? De rust, de natuur. Die kunt zich, ja, einde van ons kunt zich helemaal leeg maken bovenin. Maar er zijn mensen die lopen weg van de straat. Die kunnen daar niet tegen. En ik vind dat geweldig. Dus die werden gestrest als ze bijvoorbeeld niet bieten of zo? Bijvoorbeeld. Of hier, die stilte, daar kunnen ze niet tegen. Maar het is echt geweldig. De kiekengeer, dat kan goed. Maar ik ben wel een mooie weervisser. Als het regent, kom ik niet. Oké. Maar Want anders- meneer Veuraan die zei van ja, juist regent het nog. Ja, er wordt een echte regen, wordt Oh. een beetje wiezelen. Oké, dus het moet wel echt regen zien, wil Stig... Ja, want we hebben een grote paraplu wat we kunnen openzetten, waar we onderin kunnen kropen als het al regent. Als het droog is en we beginnen met vissen, dan boeit dat niet. Dan zetten we de paraplu op als het begint te regenen en Ja. dan zit ze droog. Ja. Maar Maar als het al regent, dan nee, blijft moest van de achter- gijvers. En nu is het de modder, de grond is verzadigd van de regen. Dus het water blijft staan, ja, de zuurzoet. Ja. Hé Frank? Dat geeft nog, hè. Ja, maar komt het ook wel eens voor dat het regent en dat de vissers toch komen, maar dat ze dan niet verder komen als het clubhoes? Nee, dat is, het clubhoes is op maandag gesloten, maar de Oh. rest van de week is het altijd open. En verpakken, ja, als het slecht weer is, gewoon weer om 10 uur koffie drinken. Dan hebben we een groepje van 10 man, sociaal contact. En dan worden we weer sterke verhalen verteld hè, van vissen. Uiteraard. Ja, iedere keer dat ze vertelt wordt hij vis groter. Groter, ja. Ja. Oh, je kent ze. Ja, van huren zeggen, hè. Ja. Wat is het grootste wat Stig ooit gevangen is? De grootste, ja. Hier zit een steur op, daar heb ik een keer of 2 gevangen. Hier zit een steur in. Ja. Twee steuren. Eén groter van over een meter en één wat kleiner, 90 centimeter. Oh, ik heb beet.
heb me al gelukt. Dat is toch niet te geloven? Dit is, die man heeft het gewoon aan de vod hangen, het geluk. Ja, maar op de wedstrijden zeker nog niet. Niet? Nee. Dat moet je bij dem aan zitten. Het zou wel ruik zien als dit nou een stuur zou zien. Hè? Nee, dit niet. Niet? Nee, dat heb ik al. Dat Oh. Suus aan het. En de stuur dat is. En dat blijft trekken. Deze wil dat heukschut omhoog hebben. Brasempje. Ja. Ja? Wacht, even aan de goede kant gaan staan, want niet dat we die man hinderen bij zien. Ligt toch wel. Het is de... Jongens, wat een timing. Ja. Ja, hier zei het zus van zorg niet dat ze een vingst, want dan kunt je film te storen. Ja, ja, bij het kasteel. Ja. Ja, daar hebben we geen vis gezien. Zeker. Nou, hé, kaper. Nee, blaas. Oh, is dat wat ze met witvis bedoelen? Ja.